Ja, afgelopen dagen was het een feit. Dat noemen ze, het is 24 per uur per dag eigenlijk vastelovend. Zelfs als je in bed ligt, dan moeten die nummers nog in de kop. Die gaan nog door. 24/7 vastelovend. Weet wel dat het zo niet uit kan blijven. Ik snap wel dat het zo niet uit kan gaan. Als bij dit feest in mooi lieve vieren, zal het haast blijven. Lucas! Mooie stem.